Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij het Extra Journaal. Vandaag hebben we weer de meest in het oog springende berichten voor u op een rijtje gezegd voor vandaag, 24 april. De installaties op het terrein van de IJsselraffinaderij zijn slecht onderhouden. Dat heeft de voorzitter van de vakbond SGTK, Alcides Kova, aangegeven. Dit na een recentelijke vergadering met de directie van de Refineria di Curaçao, die het beheer heeft over de raffinaderij. De vergadering was in het kader van de toekomstplannen en de mogelijkheid dat de raffinaderij weer wordt opgestart. De vakbond heeft te horen gekregen dat de plannen voor de opstart weer zijn aangepast. Er komt eerst een grote revisie van de installaties die erg slecht eraan toe zijn. Pas daarna kan er gestart worden met de plannen om asfalt te produceren en op langere termijn wellicht een algehele opstart van de raffinaderij. Er is wederom commotie over aantrekken van buitenlandse arbeidskrachten. Onder het personeel van de Corendon Hotel heerst er onzekerheid in het verband met berichten dat het hotelketen 40 buitenlandse arbeidskrachten gaat aantrekken. Volgens woordvoerder Norman Servos is er geen reden tot zorg. Het gaat om 100 extra arbeidsplaatsen die gevuld moeten worden en die op korte termijn niet lokaal ingevuld kunnen worden. Daarom is er een verzoek ingediend bij het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn om tijdelijk buitenlandse arbeidskrachten te werven. Die komen uit Nederland, Turkije en Colombia. Corendon heeft onlangs een nieuwe vleugel geopend en het aantal toeristen blijft hierdoor groeien. Daarom zijn er ook meer werknemers nodig als dus het hotel. Overlast door illegale vuilverbranding houdt aan. Sinds vorige week hebben bewoners van verschillende buurten rond Dam Preto, dat ligt aan de oostzijde van het eiland, overlast van rookontwikkeling en stank. Naar nu blijkt wordt dit veroorzaakt door illegale vuilverbranding. De overheid zegt dat de overlast in de komende dagen blijft aanhouden. Dam Preto wordt al jaren gebruikt als een illegale vuilstortplaats. Het vuil wordt in brand gestoken en dan bedekt met aarde. Dat maakt het moeilijk voor de brandweer om het te blussen. Het droge weer en wind vormen de ideale conditie voor aanhoudende overlast. Reiskosten van statenleden blijft een heikel punt. De Staten van Curaçao, vergelijkbaar met de Nederlandse Tweede Kamer, heeft gisteren de eigen begroting voor 2025 besproken in de vergadering van de Centrale Commissie. De reiskosten van de Staten, begroot op $500.000, was reden voor veel discussie. Leider van de grootste fractie in de Staten, de heer Gilbo Duran van de MFK, vindt dat dit niet kan. Vooral de dienstreizen voor Palatino, het parlement van Zuid-Amerika, Centraal-Amerika en het Caribisch gebied, is al jaren een punt van discussie. Sommige statenleden vinden het geldverspilling en de anderen zijn juist positief over de reizen. Uiteindelijk is het parlement toch akkoord gegaan met de begroting zoals die is opgesteld. Grote politiecontrole bij het megapier vanochtend. De politie heeft vanochtend een grote controle gehouden bij de megapier voor grote cruiseschepen. De controle was specifiek gericht op vervoersdiensten zoals taxis die hun diensten aanbieden aan cruisetoeristen. Illegale aanbieders van taxidiensten en ruzie tussen taxis en toerwagens kunnen voor spanningen zorgen die in het verleden bijna uit de hand zijn gelopen. Daarom wordt er met enige regelmaat controles uitgevoerd door de politie om ervoor te zorgen dat iedereen zich aan de regels houdt. De Legends voetbaltoernooi op Curaçao. Op 9 en 10 mei komen voetballegendes uit Brazilië, Colombia, Argentinië en Nederland bijeen op Curaçao voor een voetbaltoernooi. Sterren van weleer zoals Romario de Souza Faria, Carlos Valderrama, Sergio Goycochea en Clarence Seedorf zullen meedoen aan het toernooi. En dan de dagelijkse verkeersongelukken. Dat is een grote reden tot zorg. Vanochtend was er een ernstig ongeluk weer tussen een automobilist en een motorrijder op de Caracasbijweg. Dit is een van de drukste wegen op het eiland. De motorrijder heeft een flinke kapwond aan het hoofd overgehouden. Er is al langere tijd veel kritiek op het eiland over een onveilige situatie in het verkeer. Auto's rijden hard en op zeer onverantwoorde wijze over de wegen. Op dinsdagmiddag was er ook een bizar ongeluk van een automobilist die nota bene voor de deur van een verzekeringsbedrijf om nog onbekende redenen van de weg raakte. En dat was het Extra Journaal voor vandaag. Hopelijk zien we u morgen weer terug.